De Jonkhof genomineerd voor beste accommodatie. Zwembad De Broekberg opgeknapt. Het is vandaag 25 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. De gemeente Venray heeft haar besluit om alleen nog maar subsidie aan reguliere peuterspeelzalen te verstrekken herzien. Hierdoor krijgen ouders die gebruik maken van peuterwerk van Montessori Centrum Venray ook een tegemoetkoming in de kosten. Lieke Akkermans, directeur van de Montessori School, is erg blij met deze beslissing. Montessori Centrum Venray biedt sinds 4 jaar peuterwerk voor 3-jarigen. Het centrum werkt volgens de visie van Maria Montessori. Groepsaccommodatie De Jonkhof in Gijsteren is genomineerd voor de beste groepsaccommodatie van het jaar 2014 in Limburg. Samen met 2 andere verblijven uit Grubbevorst en Weert maken zij kans op de titel. De Jonkhof is in 2008 opgericht door Angela Kleven. Zij heeft samen met haar man de varkensstal die aan het huis lag en al sinds de varkenspest in 1998 leeg stond, omgetoverd tot een groepsverblijf. Angela denkt dat een aantal onderdelen van het verblijf de Jonkhof tot een unieke locatie maakt. We hebben een, wat je mag noemen, luxe accommodatie. We hebben 7 slaapkamers met allemaal eigen sanitair, dus eigen douche, toilet en wastafel. En wat wij altijd terug horen van onze gasten, wat ik een heel groot compliment vind, is dat het hier gezellig is. Dat wanneer ze binnenkomen, dat ze zich thuis voelen, huiselijk. En ik denk persoonlijk dat dat ook komt door de houtkachel die we hebben en door de open keuken. De Jonkhof is aangesloten bij het Centrum voor Groepsaccommodaties, de organisator van de provinciale verkiezing. Zij hebben op basis van recensies en de unieke ligging een keuze gemaakt uit alle accommodaties en er daar 3 uitgekozen. En de Jonkhof is daar dus 1 van. Een mooie waardering voor Angela die haar voldoening in het werk ook voornamelijk haalt uit de reacties van de gasten. Als ze zeggen, ja, we zijn zo gastvrij ontvangen, dat is op de meeste recensies wel de issue wat mensen zeggen van, nou, we zijn zeer gastvrij ontvangen. Er staan altijd 2 Limburgse vlaaien klaar voor onze gasten. En het is niet snel te veel gevraagd bij ons. Bijna alles kan. En dat is voor mij de grootste voldoening. Dat mensen zeggen, wij komen graag terug, want we zijn dan gastvrij ontvangen. En het was super schoon. Dat horen wij ook van heel veel mensen terug. Daar doen we ook heel veel moeite voor. Maar dat zijn voor ons de 2 grootste waarderingspunten. Ja. Op 15 april wordt de winnaar bekendgemaakt. Spannend, maar voor de eigenaresse is het feit dat de Jonkhof kanshebber is al een enorme erkenning. Ik denk dat de nominatie eigenlijk op zich de grootste prijs al is. Het is voornamelijk de waardering. Je krijgt een herkenningsschild uitgereikt. Dus onze gasten kunnen ook zien dat we hem inderdaad hebben gewonnen. Verder hangt daaraan dat je jezelf een jaar lang beste groepsaccommodatie van Limburg mag noemen. Maar het is voornamelijk, denk ik persoonlijk, de nominatie die eigenlijk al de prijs is. Maar goed, als we nu toch bezig zijn, dan willen we hem ook wel heel graag winnen. Tot en met 14 april kan door het publiek gestemd worden op de Jonkhof in Gijsteren. En dat kan via www.groepen.nl/award. Linda Wijs van de SP ziet af van haar raadlidmaatschap. Ze werd afgelopen woensdag met voorkeurstemmen in de raad gekozen, maar kiest daarvoor om haar zetel over te dragen. Wim Schelle zal haar plaats innemen en hij stond 4e op de lijst. De reden is het feit dat de SP-afdeling heeft afgesproken om de volgorde op de lijst aan te houden. Dit is gebruikelijk bij de SP. Zwembad De Broekberg in Wansum ondergaat op dit moment een grote opknapbeurt. In het kader van NL Doet werkten op vrijdag en zaterdag ongeveer 25 vrijwilligers aan het onderhoud. Onder andere de speeltoestellen zijn aangepast, de heggen zijn gesnoeid en de leidingen zijn vervangen. Aanleiding voor het opknappen is het 50-jarig bestaan van het zwembad. In 1964 werd het door inwoners van Wansum zelf opgericht. Ik heb begrepen dat toentertijd in de Maas 2 kinderen uit één gezin verdronken zijn. En toen heeft de dorpsgemeenschap heeft zich samengepakt en gezegd, nou dat risico willen we niet meer lopen. En toen is hier volledig door de mensen zelf is dit bad aangelegd. De werkzaamheden zijn nog niet helemaal klaar. Zo moeten de gebouwen nog opnieuw geschilderd worden en wordt de grond die nu vol mos zit aangepakt. Alles moet voor de zomer klaar zijn. Zwembad De Broekberg
wordt over het algemeen goed bezocht, maar de voorziening is natuurlijk weersafhankelijk. En heb je een slechte zomer, dan heb je ook een slecht seizoen. Dat is inderdaad het geval, dus daar kun je weinig aan veranderen. En wil je dat verder opwaarderen, dat je zegt nou, we kunnen dus meer dagen gebruik maken omdat we de temperatuur van het water beter in de hand hebben, dan moet er natuurlijk een behoorlijke investering gedaan worden. En ja, daar heb je natuurlijk wel meer mensen voor nodig om dat gerealiseerd te krijgen. De stichting gaat in gesprek met de gemeente over het onderhoudsplan. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdagavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Het koelt af tot beneden het vriespunt en morgen overdag is het half tot zwaar bewolkt. Er kunnen tijdelijk buien vallen, mogelijk met wat hagel. 's Middags komt de temperatuur uit op zo'n 10 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.